40 dat is net goed. Der meisje is totaal verscheurd. Renault droog, rammelbak, achter het stuur zit korrekant. De auto is mooi boos en een 400 de laag. Meisje pak. Ben ik eigenlijk op een grote dik, met een grieze dood in een steekkantiek. Zit ik in het pakken wat rekje zit. Ik ga naar roken op mijn beulie zit. Elke kilometer is het best aan hier. Het verrukt de vrouw en dat griezen hier. Wat doe je hier? Get op mij de bus. Erger een idee en rond dat dus. Tegen rieders, ohne kant. Dat rond met dan constant. Van 40 dat is net hun. Der meisje is totaal verscheurd. Renault droog, rammelbak, achter het stuur zit korrekant. De auto is voortboos en het 400 de laag. Meisje plak. Dan ik ben te vaak, maar sta je door de poort en al wat raar. Steer dan in de file van bed, hoe lang? Hoor ik niet zelfs en ik verdwaan. Dezelfde rare kant van steen te voelen. Die had niet meer dan wordt betoond. Ik druk ze dan vol van de diep en rook dan vol van dramatiek. Tegen rieders, ohne kant, dat rook dan constant. Van 40 dat is net hun. Der meisje is totaal verscheurd. Renault droog, rammelbak, achter het stuur zit korrekant. De auto